Links! Op! Dan moet ik even erop Sa là làm mình cái nó là ấy anh ấy vuur dan maar die hebben dat kent ze ook goed. staan hier wat ik nee, het achter hem hoor. Presente! Dank u wel, kapitein. Ja. kapitein. Dames en heren, aangetrokken is de schutterij Sint-Sebastianus uit Meer. En zoals je gezien hebt, zijn ze niet alleen een koningspaar, maar ook een keizerspaar. Ik heet u allemaal van harte welkom hier in Voerendaal. Ik wens u een hele plezierige middag, maar ook heel veel succes. En dan wil ik het keizerspaar, koningspaar, voorzitter en secretaris uitnodigen om met ons de erewijn te drinken. Dank u wel en heel veel succes. Dat wordt niet lang. Och joh, ik denk ook steeds naar huis. Dan wordt het wel goed gestoord. Afdeling 200! Handelman! Dat lijkt toch niet meer running in, hoor. Ja,
Weer lopen er even met de rugje. Dat snap ik niet. Ik had tegen Dat zijn er vroeger. Dat gaat toch nog met moeten doen. Zet op. 3. Aan den schouder. 3. Met 4 rechts. Op. Vooruit. Ja. Ja. Ja, ik heb het gekocht, maar gedaan.